Ja? Dan wordt hij blij. Ja. Oh? Nou, Jelle gaat gelijk zijn kunstjes doen. Niet met je hoofd verder. Ja, goed zo. Oh, nee, jij kan het allemaal zelf, hè? Nee, dat kan niet wat jij wilt. Dat kan niet verder, dan gaat hij vallen, hè? Verdertje zachtjes, hè? Sorry. Sorry. Wat gaat Jelle nou doen? Dan gaat hij een beetje proberen te kruipen. Ja, jij kan heel hard kruipen, hè? Dat kan niet. Goed zo. Verder. Ja, kijk maar uit met je voetjes, hè? Jelle.